Zou nou niet kunnen zien, hoor. Maar oké, nee, maar die zien ook en die vertellen wel aan hun hoe het geweest is. Dames en heren, Geer Olly Aandacht, Harmonie de Vriendenkring, met het ingelaste nummer The Acrobat en met als solist Thijs Daniels, dat op 23 november 2021 zijn openbaar D-examen heeft behaald. Succes!